Duw maar af, ga ik naar de lijn toe. En we gaan naar de lijn. Rustig aan, niet te veel verbruiken. Nou, vlak voor de start. Ja. Hoe is het? Een beetje zenuwachtig. Ja? Maar dat is gezond. Dat houdt je ook scherp. We gaan los. Hoe gaat ie? Ja. Hartstikke mooi. Nou, een beetje lastig met die zon, maar we gaan wel goed. Dat wordt hem wel. En hoe is het verder? Hoe zit het? Ja, een beetje houten kont al, maar hoort erbij, hè? En hoe doe je dat met de sanitaire staps? Niet. Gisteren had ik een klein bekertje, daar kon ik nog wat mee. Maar het was ook een lange etappe van 5,5 uur. Dus ja, dat hou je gewoon niet op. Maar dit is maar 1,5 uur, dus dit moet lukken. Ik ben nog even naar de wc geweest voordat ik hier naartoe moest. Voordat ik in de boot stapte, dus ja, dat gaat goed. Oké, Witmossum, altijd lastig. Ik moet even hier niet te hard varen straks als ik het dorp zelf invaar. Ik ben al gewaarschuwd door meerdere mensen hier. Ik ben benieuwd. Moet je insturen? We zijn in onze klasse zijn we tweede zijn we binnengekomen. Dus dat belooft wat. Wat is nou je geheim? Goed overleg. Wij hebben op die korte etappes hebben we elke 5 minuten, elke 10 minuten hebben we contact. En dan geven we de stand door van wat er nog in de accu zit en hoeveel er binnenkomt via de zonnepanelen. En dan probeer je dat een beetje daar een snelheid op uit te kiezen en een strategie op uit te kiezen. Van, aan het eind van de rit dan kom je wat bochtig stuk, dus dan moet je misschien wat langzamer. Dus dan kunnen we nu wel even iets harder en dan nu iets meer gebruiken dan straks. Probeer je allemaal mee te nemen en het ging goed. De etappe die gaat van Bolzert naar Friendship en we hebben in Haans een tussenstap. En dat is weer een soort qua veiligheid inbouwd. Want dan willen we graag geclusterd door het kanaal heen en dan met de rubberboten mooi het overzicht houden. Maar verder dit werd schitterend mooi waar. Wij hadden er zin in als team, dus laten we er maar weer volop zin in. En zo startte ik de Furio One uit Ljouwert, de Grow Energy uit Maasdam en het Delta Soloboat team uit Delft als 1, 2 en 3 van het klassement. En ik Andra scheepstechniek uit Balk. Zou we juist een verschrikkelijk het werk om de boot weer klaar te krijgen. Zij gaan ik op wij naar Skettens en gaan hier Bolzert uit onder de Blauwpoortsbrug. En in Skettens, daar 1 en 2 zitten er heel dicht bij elkaar. Maar hoe zit het nou met het Delta Lloyd Soloboat team? Want juster hebben zij de vleugels eronder zetten om er een vleugeldraagboord van te maken. Zil dat principe, ik werk je. En het werkt. Want zuggers, hoe mooi je eruit komt. Heeg bob het wetter, de vleugels dragen die boot echt fantastisch mooi.
En zij helden alleen nog maar in op de 2 koprenners. Maar hoe zit het dan met die orenvleugeldraagboot, die uit Balk van Andela? Nou, die zit er krap achterom. Op een 4e plak komen ze hier dan toch nog echt op Skettenzoon. Maar de boot komt er net heel goed uit. En dat komt zoals ik van die nieuwe zwieren accu's die ze er juist in zetten hebben. En het bochtige parcours. Zullen ze het volhouden? Nee, bij Witmarsum, daar leidt Andela al aan de kant. En wat er al je mis is, dat vertelt er zelfs. Het is extra dus dat al die rietpolen, daar heb je ontzettend last van. Je pikt even een liedste rietpooltje op. Nou, en dan ben je de snelheid weer helemaal kwijt. Nou, maar even stopje, achteruit varen, proberen hem los te krijgen. Ik ben zelfs nog eens een keer in het wetter gesprongen om de dingen eruit te krijgen. Wie ik 1/4 dat ik een opblaas reddingsvest onder. Dus wie opeens. Ik dook zo met de kop onder water om het te pakken. Nou, mijn telefoon die is wie ik 1/4. Je doet dat nou net echt meer. Ja, meer van die dingen, hè? Je hebt er al je bij. In Kimset nog hield tijd de Fury One uitlauwt op een 1e plak. En waar zit dan op een 2e plak? Dat is even naar achteren. En ja, daar ben ze. De Delta Lloyd Solar Boat Team. Ze hebben dus de Growing Energy uit Maasdam inhellen. En ze jaait om het leven. Gem Lotte, de piloten, had er nog toon. En ze matten terug. Ja, de Tom omgeeg. En hij kan ik weer ontwerken met Michelin. En vlak voor Haas wordt het dan wel heel spannend voor deze 2 boten. Nou, dit was geweldig. Het was voor mij een hoop emotie en voor de jongens ook die ik constant contact mee had. Het was echt geweldig. En dat is eigenlijk vooral, we hebben eindelijk laten zien wat we waard zijn. We hebben eindelijk laten zien waar we nou een jaar lang heel hard aan gewerkt hebben. En dat is voor iedereen heel goed geweest. Dus tof. De tijd. Heb je daar enig idee van hoe jullie erover gevaren hebben van Bolzwart hier naar Harlingen? Ik gok ergens 3 kwartier, misschien 50 minuten. Ik heb eigenlijk geen flauw idee. Het ging heel hard. Dat is wat ik nog weet. Het ging heel hard. De 2e start is van Haas naar Frensjet en dat is een stukje van 12 kilometer. Dus alles kan uit de kost en de accu's kunnen helemaal leeg. En dat geldt ook voor de Fury One uit Ljouwert op een 1e plak. En de vlak achterom, de Delta Lloyd Solar Boat Team uit Delft. En die blazen ook hun accu's helemaal leeg en het maai. Want het is prachtig mooi om zo te varen op het Grote Kanaal. Morgen, dan gaan we op wij naar Dokkum en dan komen we in de morgen terug Ljouwert in de Presentuin. Dus morgen machtig naar de Presentuin om deze boten te zien. En Montejoen werden in het Frisian Solar Challenge journaal een verslag van deze wedstrijd. Moet het dakje eraf van het dakje? Ja? Dat is best nou een gruit. Nou, dat is nou wel zonder dakje drinken. Hier over het bed is vanuit Balzertwaai en dan ben je een kwartier zien en dan ben je hier in Skettens. En dan gaan we erheen, maar Rogier en Paak en Beppe. Nou, dan drinken we even een bakje. Laten we de scherpen zien. Simpele jif. Jif eronder en dan zei dat vader als een fluiter op het wetter. Dus ik ga jullie ontzettend olie nog bellen. Ik zou dan moest even naar de supermarkt om jif. En dat is ponzen en leer en dan was een boodschapmaatje en dan zei ik zei dan vader super. Maar ik weet net dat dat nog vanmorgen allemaal wel gebeurd is, want dan weer maar qua tijd. Dan zaten we die man die ziet er echt maar die boer dat kwijt om ons beter varen te laten. We worden nooit de eerste, dat bestaat niet, want we kennen net in een Delta Lloyd op. Als je dat zegt, nou ja, dan ben je misschien wel 20, 24 man met computers en het wordt altijd precies uitrekenen. Wij moeten dat sneuren wat doen en jongens en we hebben daar wat bij en we hebben daar wat bij. Het is een hobby, maar we hopen dat de hobby ik wat oplevert. Gewoon dit. Er staat zet hem op, Veenstra Future.
En druk mee bezig geweest, gewoon. Ja, nou, het is ook goed lukt. Ja, hè? Ja. En wat is het plan nou, wat ze aan zijn deel komen? Nou, ja, dat zit zo gaan dat moet krijgen. Hup, feestra! Hup, feestra! Nee, het is hem net. Nee. Nee, het is hem net. Dat wie hem net, hè? Nee, dat wie hem net, nee. Maar dan moet dat direct wel komen. Dat hopen wij. Heb je hem daar een beetje zicht op, hoe vlug dat gaat? Ja, hij komt direct wel, ja. Dat wordt het net meer zo lang. Dus. Dat is Ja, dit is het. Ja. Nou, van mij. Dat doe je, nou geweldig. Daar is het dan nog. Goed zo. Hoe vaak wie het nog? Zo snel. Nou, hij wil wel vierde zeggen dat we geloven, hè? Wat? Hij wil wel vierde zeggen dat altijd. En wie je dat een beetje naar verwachting? Ja, maar ja. Nou, ik dacht dat het Ja, ik hier toch dat die andere weer, maar ja, ze ben ik dan maar krijg voor start nou. Ik ken dat er nog in, Helly. Maar hoe zul nou aan? Ze zien naar haast mijn potje, of net? Nou, misschien dat Klaas nog even heen. Je weet het nog. Je moet het er goed bij beloven. Dat bedoel je best. Het kan net beter.